Hello guys, papunta tayo sa tindahan ng mga halaman guys. Bili ako ng mga gulay na halaman kasi yung ready na para diretso harvest. May inisimilya din ako guys, pero hindi pa tumubo. Bili ako ng mga beans, yung mga paprika, ano ba bilhin ko, mga sili, ganun, kahit ano lang guys, basta may maitanim lang ako. Yung ready na yung similya ko, ano na lang yun, pahabol na lang yun. Dito na tayo sa Pelt guys. Magandang weather, init pero malamig. Hindi naman masyado mainit guys, hindi masyado malamig. Ilang degrees mo tayo? 22 degrees. Mainit naman yung 22 degrees. Medyo mainit na pero sa gabi lalamig din. Dito tayo sa city ng Pelt. Tindahan dyan, tindahan. Dito tayo sa city. Hala, we ganok na da KBC for min card activera. Waar is dat? Here in the buurt. Daar Kunnen we misschien dat bij. niet doen als we terugkomen? Dus misschien. We doen als we terugkomen. Nu is het de tijd te krap voor Houtmans. Oké. Waar is die KBC hier dan? Zoeken. Ik zie toch niks. Zoeken. Hier ligt geen KBC. Kom terug. Wow. KBC is elke gemeente is bezig. Jogging mga bata nag-jogging. Yo. Kom Mga terug. bata. Pelt tayo guys. Waar moet ik zo? Door? Tot aan het rotonde of wat? Ja. En dan naar rechts? Nee. Gewoon recht door of wat? Het ziekenhuis af. Dat gaat niet hier al. Ja, dat gaat verder. Ja, dat is wel. Ik zie geen KBC. Saan ba yung KBC dito? Ano lang, vegan suka na. Vegan dingen suka. Nee, waarom? Omdat hij achteruit rijdt. Oké. Wat doet jij als hij Ja, achteruit? ik ben een filmen, hè? Ja, schat, als hij achteruit Waarom rijdt. ben je boos op mij? Ja, omdat je zegt waarom? Ja, waarom? Mag ik niet vragen? Ja, omdat er achteruit aan het rijden was. Dat weet ik niet. Moet er niet doen, hè. Hier moet je ogen wat starten weer. Lumaki na yung tindahan isa. Gama is groter ang worden. Hier is het duur. 1,60. Dito siguro may KBC guys. Daar gewoon dat ziekenhuis is misschien KBC. Dito ako sa 17 guys, mag-training ako dyan. Hendrix Rice School. Training ako dyan sa 17.
t-shirt. May maraming mga tindahan dyan guys. Dyan. Baka nandyan yung Kabisibang. Maya daan kami. Papunta kami sa tindahan ng mga halaman guys. Maya mag-vlog na naman tayo sa loob. Vlog tayo doon sa loob. Ito may Kabisi dyan. Ah, yeah, that is Kabisi. Yeah. Caught by Albert Heijn. Op de hoek. Dan weten we dat. Op de hoek. En hier ligt nog een, dat is denk ik een Waar? beetje verder naar het ziekenhuis toe, daar denk ik. €1,50 hier. Oh, 47. Oh, dat is goedkoper hier. Nee, ja. En 45 daar. 44. 45 daar. Dat is 3 cent, ja. Ja, dat is 3 cent. Ja. 2, 3 cent, ja. Mhm. Dat is niet veel, maar het is toch iets. Mhm. Ja, we hoeven niet naar Loosden te gaan. Nee, wat ligt nog te gaan. Oh, ik heb pijn op mijn handen. Ito, another munisipyo na naman ito dito guys. Pero Pelt pa rin pangalan, pero normal Overpelt. Overpelt and Pelt. Huh? Pelt, Overpelt. Die hebben hier nog gewoon ook nog. Hier. Hm? Die fietsers hebben hier ook nog gewoon ook nog. Dat is al betaald. Diyan sa unahan ang hospital guys. May hospital dyan. Sa unahan. Diyan ang hospital guys. There. Yan ang hospital guys. Yan. Maria Ziekenhuis, Hospital ni Maria. Nee, waar heeft hij zijn pinker hier nu aan? Er is toch niks te pinken. Antok ako guys. Antok ako. Groeit dat bij u, meloenschat? Nee. Ginukuha ka Dat groeit over de grond. Die groeit als je water geeft. Maar joh, waarom doet je pinker aan? Toch niet naar die kant? Shhh. Die gaat naar daar. Dat kan niet, hè. Dat is Nou. pokerij, dat is niet naar niks moet regenen. Allee joh, waarom doet je pinker aan op een rotonde? Die gaat naar daar. Dan moet je toch alleen als je uitrijdt. Het is niet naar de rijschool geweest, geloof ik.
sidecar. Ja, Sidecar is aan de dat zijkant. is met 2 wielen van voor. Waarom die noemt je sidecar? Die zit aan de zijkant, maar die isn't made. Sidecar betekent aan de zijkant. Yan guys, pabrika ng mga glass, ang mga bintana. Glass na bintana. At saka glass na pintuan. Yan. Umpisa na summer guys, pero malamig sa gabi. Sa umaga din malamig pa. Init na siya. Oh. Bandag is normal heat. Ja, dat is Maar is dat hier met een gestopt voor mij hier? Moet vragen hè. 70 of wat? 90. Naka-schedule para ngayon Sabado guys na 20 degrees. Tapos next week balik naman malamig. Okay lang yung 20 guys, basta hindi lang 30. Pag 30 ang init. Pag July guys, mag 30 na siya. Snellbush actin, Amber actin. Uy, babae yung driver sa bus, babae. Na my god, nagpakusog si Alex. Order gireda. Tayo ulit guys sa loob ng tindahan. Waar moet ik heen? Nee, nog ver? Hier is die met de zonnetje. Die driewieler. Ik voel slaap. Another city ito guys. Parang city ito guys. Lommel. City ng Lommel. Ik voel me niet meer slaap. Kamer. Diyan mga tindahan dyan sa mga damit guys. There is McDonald. Doon pupuntang sentro. Yan, hotel yan guys. Hotel. Oh, anong pangalan? Pangalan ng hotel na yan. Na. Hindi pa malayo. Antok ako. Centrum. Siya.
guys. Yan, dyan mo. Yung Yes, doe het. blood, yung Hier voor blood. één en wel altijd naartoe. Hè. Yung blood dyan. Tapos mga specialista nandoon. Sige, out muna tayo.